Koffie, thee, tabak. Wat komt hier eens net waaien? En wat dachten jou van de verneemde Frieske klokken of de grutte Frieske blomfeesten? Begint er al een lochje te branden? Ja? Mooi. Welkom vanuit de Jouren. Mijn naam is Jon Douwe en welkom weer bij je nieuwe Mijn Buitenplaats. Geschiedenis heeft me altijd al boeit en voor de historie van het dorp gaan we liever nog naar de 15e eeuw en dat je geschiedenis leidt, dat mij duidelijk wijzen. Oh ja, je zou wel denken, in het dorp, de Jouren is toch geen stad? Ja en nee, ik lees het uit. De Jouwer, in het Nederlands de Jouren, is in de 15e eeuw ontstaan naast het eerdere dorp Westermar. De Jouren wordt vanouds in vlekken neemt, in delzetting met stedske kenmerken, maar is officieel geen stad. Maar wat is dan een vlekken? Eertijds wat een dorp in stad had het stadsrechten kregen. Als in het dorp geen stadsrechten kregen, maar wel stedske kenmerken hier, waar het een vlekken neemt. Door de groei van de vlekken gaat het oudere Nijbjordige dorp Westermar op in de Jouren. En op de begraafplaats in het centrum zit nog de enige fysieke oentinken in het oude dorp. Een prachtige kerkentoer. Genoeg hoe Jouren en haar historie, er valt vanzelfs nog zoveel meer te vertellen. Op naar waar het om draait, ging gauw die kant op. Steend aan een van de meest gewilde groene leen staat een prachtige vrijstaande jugendstilhuis van om en nabij een jongetje 20. En als je hier zag hoe de skiën, fietsen of kuieren, springt nummer 36 voeten dadelijk in tegen. Het huis is heeg, het is oud, het heeft een protte karakteristieke kenmerken, liek als glas in leert, prachtige metselwerk, het voegwerk, de erker en de entree, eigen te kwartieren. Het huis ademt een en al sfeer en beleving. Het had karakter en biedt 170 centimeter aan mogelijkheden. Het is kreeg onderhouden, maar wel wat dat jaren. Handen uit de mouwen zitten we dan. En let je ook gedachten hier grif de vrijer in. Genoeg ruimte om in te delen, zowel binnen als buiten. Het geheel staat op haast 1800 centimeter en met deze aanmetings is het goed te houden hier. En dat in het centrum, echt uniek. Het centrum en de voorzieningen liggen hier om de hoeken en de rest van Nederland leidt om je fjotten door de treffelijke centrale ligging en infrastructuur en zelfs maar het Frieske Marngebied net vierde in een watersportdorp bij uitstek dus. Wat zijn? Zie ik jou een huis, met sfeer, karakter, een grote tuin en het centrum om de hoeken, zie ik je net verder. Wij hebben hem, kom in actie en ik vertel er graag meer over
tijdens een bezichtiging. Tot de volgende keer. Zo. Nou eerst een bakje koffie. Want lekkere koffie, dat kennen ze hier wel.